Senioren Merselo organiseert iedere vrijdag een koffieochtend in MFA Den Hoek. Om dat ook de komende jaren te blijven doen, werd er subsidie aangevraagd bij de provincie Limburg. Het verzoek werd gehonoreerd en het initiatief ziet een bijdrage van ruim €4.500 tegemoet. We hebben vorig jaar mogen draaien op een putje van een dorpsraad. Die gaan in ieder geval er iets waar ze dat vanaf kosten halen. Daardoor hebben ze bij ons de koffie betaald en de huur. En 1 januari was het afgelopen en daar hebben we dus een subsidie aangevraagd bij de provincie. Is niet handig allemaal om het precies volgens de regeltjes in te vullen en te regelen, maar we hebben het verder. En vanaf 1 maart gaan we draaien op de subsidie die we nog net bekendgemaakt hebben. Wat we van de provincie kregen, die ons plannen geweldig vonden om dat te ondersteunen. Dubbel een dagswerk per jaar. 3,5 uur werk gehad alleen op het invullen, projectplan schrijven, de begroting maken en daarna nog aanvullende dingen zomaar niet meetellen. Maar het is de moeite waard geweest om die energie erin te douwen om het voor ons dorp klaar te krijgen. En iedere vrijdag zijn er tussen de 20 en 30 mensen die hier op de koffie komen. Ja, hoe belangrijk is zo'n uurtje? Nou, er zit natuurlijk verschillend. Er zitten verschillende mensen. Er zijn mensen die werkelijk dan helemaal niks zeggen tussen 10 en 12. Die alleen maar luisteren wat de anderen zeggen. Maar het is gewoon, die genieten op hun manier. En daar gaat het eigenlijk om. Ja, het is natuurlijk hetzelfde gebouw als de school. Ja, daar is ook nog een samenwerking mee, begreep ik. Ja, het is heel apart. We hebben de ruimte gehuurd van 's middags 8:30 tot 12 uur. En tussen 8:30 en 10 uur ongeveer wordt de ruimte gehuurd door de ouders van de kinderen. Normaal staan die buiten met elkaar te kletsen, zullen we maar even netjes zeggen. En dan kunnen ze naar binnen, een kopje koffie erbij. En het aparte is, de school betaalt de koffie en dan blijven ze betalen aan hun. Alleen wij betalen dan uit die pot dadelijk de huur van hun. Ja. Mooie samenwerking zou ik zeggen. En als laatste, want je hebt ook een soort oproep aan andere dorpen. Hè? Want er is geld bij de provincie, dus kom in actie. We hebben dit nog klaar gekregen, niet meer. Maar ik zou het geweldig vinden als ieder dorp van de gemeente Venrooy dat ook klaar kreeg. Ze mogen trouwens bellen. Ik wil hun best in de weg geven hoe dat je eraan kunt komen. Want het is zo belangrijk wat wij hier in Meersen doen. En ik denk zelfs dat in andere dorpen ook wel zoiets bestaat. Maar dat er een subsidie voor te krijgen is. Dat je die nog laagdrempeliger kunt maken voor alle mensen. Dat ze binnen kunnen lopen. Nou, ik vind dat moeten ze wel weten, vind ik. Jullie zitten er warmpjes bij. We zitten hier warmpjes bij en zo zeggen, kom op de koffie.